Het Nationaal Jeugdparlement heeft aan 27 bestgeslaagden een award uitgereikt. 5 LBO, 20 MULO-leerlingen en voor de eerste keer 2 bestgeslaagden van de Louis Braille-school hebben in het Lalaroek-gebouw een award ontvangen. Dit in het kader van het project Op weg naar verbeterde slagingspercentages van de Commissie van Onderwijs en de Ontwikkeling van het Jeugdparlement. Met dit project wil de organisatie leerlingen en studenten motiveren om beter hun best te doen op school. Het project is in 2014 van start gegaan en wordt gefinancierd door het ministerie van Sport en Jeugdzaken en andere individuen, zoals de First Lady Ingrid Waldering-Boutersen en vicepresident Ashwin Adin. Volgens jeugdparlementariër en trekker van het project, Zazani van Troo, was het niet makkelijk het project dit jaar uit te voeren. Zonder de motivatie van het team was dit project misschien niet tot stand gekomen. Award-uitreiking voor bestgeslaagden. Jullie, de geslaagden, gaan nu naar de middelbare school. Een andere omgeving, een ander milieu. Een andere aanpak van zelf je studie. En het is niet moeilijk, maar als je inzet, kan alles. Dus van mijn kant uit en nog ook mijn vertegenwoordigers en mijn collega's wil ik jullie heel veel succes wensen. En ik hoop dat dit gebaar naar jullie toe een stimulans zal zijn voor de verdere successen in jullie schoolcarrière. Aldus Zazani van Troo. Vicevoorzitter van de Nationale Assemblée, Melvin Bouva, zegt dat onderwijs heel belangrijk is. Daarom is het goed dat jongeren worden gestimuleerd om hun best te blijven doen. Het leven zit vol uitdagingen. Wat wij ervan maken is in feite wat het resultaat zal zijn. Daarom wil ik jullie echt bemoedigen. Ga ervoor. Het zal uitdagend zijn. Er zijn nooit moeilijkheden, er zijn nooit problemen. Geloof daar niet in. Het zijn uitdagingen. Als jullie zo'n mijlpaal hebben bereikt, zo'n belangrijke stap hebben gezet om vandaag bestgeslaagd te zijn, kan het alleen maar veel beter gaan. Ik wil iedereen bedanken die ook een bijdrage heeft geleverd. Jullie hebben natuurlijk een heel goed resultaat neergezet, maar jullie zouden het niet alleen kunnen. Jullie ouders, de ouders die hier zitten, wil ik ook bedanken en bemoedigen om door te gaan. De leerkrachten, zonder meer een hele belangrijke rol. En natuurlijk niet te vergeten, de vrienden die het goed hebben bedoeld, die om je heen waren, je medestudenten, die hebben gestimuleerd om mee door te gaan. Het is not easy, maar samen met elkaar kunnen we het wel absoluut beter doen. Het is vakantie, dus ik zou zeggen, neem zo meteen je award, neem je bloemen, neem je certificaat, neem alle felicitaties en granny. Geniet hartelijk van je vakantie. Bijna zou ik zeggen, doe gekke dingen. Maar wanneer de eerste dag van het nieuwe schooljaar begint, wil ik jullie absoluut ook bemoedigen, even hard motiveren om ervoor te gaan. Want het is makkelijk misschien een keer om kampioen te worden, zegt men. En misschien zelf ook makkelijk een keer om bestgeslaagd te zijn. Het is niet makkelijk, maar tussen haakjes. Maar het is erg moeilijk om dat te blijven. Aldus de vicevoorzitter van de Nationale Assemblée, Melvin Bouva. Het Nationaal Jeugdparlement heeft gisteren aan 27 bestgeslaagden een award uitgereikt in het Lalaroek-gebouw. 5 LBO, 20 MULO-leerlingen en voor de eerste keer 2 bestgeslaagden van de Louis Braille-school hebben een award ontvangen. Dit in het kader van het project Op weg naar verbeterde slagingspercentages van de Commissie Onderwijs en Ontwikkeling van het Jeugdparlement.